was a big word. Oh. What the hell, bro? Oh, that was the purpose. Wat ben je doen? Ja, dat is beter. Ah, wat is dat? Jullie gelezen niet voor, want niet. Het is nou niet meer festbal, niet eens klappen. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. Ah, yeah! Is dit geweldig? Lijkt me geil. Sag eens wat het doet. Die lijkt abnormaal. Raar gewoon. Raar. Ik weet niet, oké. En weet je precies hoe het is? Wow. Ik ben nog net op over. Je kan maar blijven, hè? We doen het. Jullie niet zo lang, jullie gaan zo lang een beetje spelen met alweer in kranten en wel Hoe lang vind je dat de volgende is? Wat is de volgende is dit? En dan kom ik eruit, zo passen ze ook gaan. Bij mij? Die met je benen. Nee, met de Gooi die keer aan te zien. Blijf erbij. Doe nog weer aan de weg en kijk eens aan. What the hell? Joh, dit is niet gebeurd in die courant. Dit is niet meer fistbump, dit is nou klap je dit gezicht. Oké. Lees jouw campus. Flail, you can fly like a broken sail.